Ja, goedemorgen iedereen. Ik ga jullie dus vandaag een beetje meer vertellen over de Amandine, een welbekende boot in verband met de visserij in Oostende. De Amandine was de laatste IJslandvaarder. Dus dat is een boot dat vaart rond IJsland. Dat is dus een hele stevige boot die gewoon door het ijs vaart. In de zomer visten die rond Zuid-IJsland en in de winter rond het Kanaal en de Rode Zee. Na de kabeljauwoorlogen, en een kabeljauwoorlog is een soort van oorlog, mensen wilden vroeger graag kabeljauw, maar dat was niet in elke zee te vinden. Dus ze zijn daar dan naar op zoek gegaan in andere zeeën, maar dan stalen ze dat zo gezegd van anderen. En zo is er zo'n beetje oorlog, zeg maar, ontstaan, omdat hij ook een beetje te kort was. Dit is de muziekkiosk. De muziekkiosk bestaat dan van de 19e eeuw. En tot 1864 werd hier muziek gespeeld. De bevolking wou eigenlijk een vast muziekgebouw. Dus daar. Dus, het meeste op muren, dieren die daarop kruipen, slingeren, hangen. Gemaakt door de ambtenaar Willy Krits. Die kreeg in 1951 de opdracht om dit herdenkingsmonument te maken. Ter herdenking van alle matrozen, scheepsjongens, vissers en soldaten te maken. Het is een hele herdenking die georganiseerd wordt door de vissersgemeenschap. Voordat dit monument hier stond, stond de eerste vuurtoren van Oostende hier. Dat was in 1771. Nee, hij heeft verdriet omdat een van zijn beste vrienden gestorven is terwijl hij erbij was. Dat is eigenlijk de mensen worden uitgestrooid, zoals we nu ook naar de dag van de dag kunnen, uitgestrooid worden in de zee, omdat die daar eigenlijk hun leven lang altijd werkten.